Precies een jaar geleden openden Portals hier de deuren in Oostburg. Ik ben benieuwd of de mensen in de gemeente Sluis Portals inmiddels goed weten te vinden en ook waarvoor. Hallo mevrouw. Hallo. Mag ik u wat vragen? Ja hoor. Kent u Portals? Nee, ken ik niet. Nee, heeft u nooit van gehoord? Nee. Nee. Nee? Nooit van gehoord? Nee. U ook niet? Nee, ik ook niet. Nee. Ik ken Portals. Ja? Bent u daar wel eens geweest? Ik ben daar al meerdere malen geweest. Hallo. Hallo. Weten jullie voor wie Portals bedoeld is? Nee. Portals is bedoeld voor eigenlijk alle inwoners van de gemeente Sluis. Van jong tot oud, van min 9 maanden tot plus 100 kunnen bij ons terecht. Oh, dit is ook voor mij! Ook voor mij. Ook voor ons. En ook voor mij. Ook voor mij. Voor ons allemaal! Maar wat is Portals eigenlijk nu? Ja, Portals kan bieden eigenlijk alles wat te maken heeft met welzijn, zorg, opgroeien en opvoeden. En dan kun je het hebben over de zorgen, de problemen die er zijn, maar ook voor leukere dingen. Zoals bijvoorbeeld het organiseren van een festival in de buurt. De jongeren zeggen van, goh, we willen met z'n allen iets gaan doen. Maar we weten niet zo goed hoe we dat aanpakken. Nou, daar kunnen ze ook ons voor bellen of langskomen. Iemand die een eigen bandje wil oprichten, dat is ook iets waar je zegt van ja, hoe vind ik andere bandleden? Nou, dat kan bijvoorbeeld ook. Dat is ook leuk. Of een kinderopvang die zegt, goh, we willen eens iets met meerdere kinderopvangcentra organiseren voor de kindjes een dag. Dat kan ook. Maar daarnaast is het ook als mensen dus problemen hebben, kunnen ze ook bij ons terecht. Op alle gebied. En als ze hier komen en ze hebben een vraag en wij kunnen ze niet direct antwoord geven of we hebben niet de juiste medewerker op dat moment in huis, in Portals zelf. Dan wordt hij altijd verwezen of doorgeleid naar de instantie of naar de persoon die persoon wel kan helpen. We hebben sinds kort een prachtige website, www.portalsluis.nl. Daar staat alles op wat Portals betekent, wat Portals voor je kan betekenen. En dat is mooi onderverdeeld, dus als mensen daarop kijken, dan kunnen ze, als ze ouder zijn, of een ouder, het is niet ouder, maar dan klikken ze op ouders en dan komt daar allerlei informatie met linken doorgelinkt naar andere websites die dan weer specifiek over iets gaan. En wat voor ons belangrijk is, dat Portals dus meer bekend wordt. Dat mensen jullie kunnen vinden. Dat mensen ons kunnen vinden, ja. www.portalsluis.nl Gevonden! Gevonden! Zijn er ook nog kosten aan verbonden? Nee, er zijn geen kosten aan verbonden. Ik heb gehoord dat het ook een open dag is. Kan iedereen daar zomaar naartoe? 16 maart is het open dag van de zorg en welzijn. En wij zijn vorig jaar op dezelfde dag, dus ook op diezelfde open dag van de zorg en welzijn, zijn wij hier officieel open gegaan. Dus voor ons is het eigenlijk een feestje op 16 maart, dus het eenjarig bestaan. En dan kunnen mensen die dag, dus op zaterdag, binnenlopen van 10 tot 2 bij ons. Om eens te kijken van hoe ziet het daar dan uit, kan je vragen stellen. Er zijn alle organisaties die hier vertegenwoordigd zijn in het gebouw ook aanwezig. Dus in die zin hopen we dat er veel mensen langskomen, omdat we toch graag willen dat Portals bekender wordt. Oké, tot zaterdag dan. Doei!